Dit programma wordt mij mogelijk maken door Ljouwert Culturele Haatstad 2018. Laat hem nog een keer horen. Oppan Gangnam Style. En ook op de VIP-marge. We blijven even meeklappen. Mooi dat u hebt meegeklapt, dames en heren. Want we maken er een sfeervolle avond van vanavond. Goed, we gaan een aangespannen rubriek verrijden. De eerste is alweer in de baan. Met nummer 94, dames en heren, Ulbe van den Oesterhoeve met Pieter Akkema. 148, Christian P.J. Udo de Haan. 98, Van Colbé, Age Akkema. Franco, nummer 3 met Rob Gurin. En 146, Wiemand P.J. met Pieter Wijbenga. En let u op, we gaan van hand veranderen. En het publiek doet weer fantastisch mee. Dames en heren, geeft u eens echt aan. Wie is de beste? Ja, de sfeer zit er goed in. Wie gaat de wedstrijd winnen? Het wordt spannend, het wordt spannend. Kijk nog een keer goed. Geef het nog een keer aan. En de jury kijkt en kijkt. Het wordt nummer 94.
48, 98, 346. Ja, wat was het mooi. En wat was hij blij, dames en heren, met deze overwinning. Op de eerste plaats in de Open Klasse groep 1. De aanspanning nummer 94, Ulbe van de Noesthoeve. Een applaus voor Pieter Okkema. Ja, meneer Okkema. Het jaar 2013 en dan in Leeuwarden winnen. Dat is toch het mooiste wat je kan overkomen. Het allermooiste. Het zweet staat me op de rug. Het is kicken. En dan nu de ronde van eer voor Ulbe van de Noesthoeve en Pieter Okkema. De menkampioenen van 2012. De trots van het KFPS, dames en heren, op mengebied, simply the best. Gaan ze zo dadelijk nog even kort aan u introduceren. Ilona Woltman, dames en heren, die ziet u thans met Romke. Romke is van Henk Valkert en Romke is genomineerd voor de titel Paard van het jaar 2012. Op de Olympiade, de KNS-kampioenschappen, wonnen ze het kampioenschap Zendressuur in het enkelspan. Romke, gevochten bij Alonge in Big en Donk. Meegenomen van Havilge en gereden naar het kampioenschap door Ilona Woltman. En Lisbeth Hettinga, dames en heren. Lisbeth van der Wal, die rijdt hier met Wout. Lisbeth had 2 kampioenschappen binnengehaald. Lisbeth van der Wal, Haanstra. Wout is de kampioen in de outdoor competitie klasse ZZZ. En is een jonge verder. Van bij J. van der Velde in Balkwerum. En in eigendom van Lisbeth van der Wal Haanstra. Die dus met Wout het kampioenschap binnenhaalde van de outdoor competitie klasse ZZZ. En dat was nog niet alles. Ze werd ook outdoor competitie kampioen in de klasse licht met Bindert Haan. Nakomeling van Aan, gefokt bij de familie De Haan in Langezwaag. En ook door Lisbeth naar het kampioenschap gereden. 2 titels dus in 2012. Ik zou zeggen, die handen op elkaar voor Lisbeth van der Wal Haanstra. In dit geval met Wout. Dankjewel Lisbeth van der Wal. Van de ene Lisbeth door naar de volgende Lisbeth Hettinga. Won de outdoor competitie in de klasse midden. En rijdt met Marit, de vader Sjerk. Fokker-eigenaar T. Hettinga in Arem. Lisbeth Hettinga, kampioene outdoor competitie klasse midden. Kampioenen komen nog een keer voorbij. Dames en heren, uit Roemenië, Vlad Merita.
fa notte o sole sere scende, ma lato sole più bello in me, o sole mio, stai fronte a te. Wat een geweldige stem. Dames en heren, uit Roemenië met echt Bedina Spartendrik. Geven we nog een keer een daverend applaus. Vladmirita! Oftewel de Pavarotti van Roemenië. De tranen in de ogen. Kijk hem bewegen. Arjen Oege rijdt ze in de afstamming. Hier is Wietse. En die handjes, daar kan hij tegen. En dan gaan we weer, dames en heren. Die handen op elkaar. Wat een geweldigste Wietse met Jelmer Chardon. Wietse, dames en heren, van Arjen Oege rijdt ze. Hengst met een mooie stokmaat 1,65. En de nakomelingen deden het fantastisch op de keuringen. Rangschikking werd gebaseerd op alle behaalde eerste en tweede premies van de gefokte paarden tijdens fokdagen en stamboekkeuringen. En dat is nu het plaatje compleet. Dan gaan we op de linkerhand zo dadelijk. En dan moeten we eens kijken, dames en heren, publiek. Wat is uw mening? Wie vindt u de beste? Publiek is wat verdeeld. Wie is de favoriet? Dit is mooi, dit is spannend. Wie gaat de wedstrijd winnen? Op de eerste plaats, dames en heren, de aanspanning nummer 98. Overwinning naar Zilverzee met Augustinus Hoekstra. Ja, prijs uitgereikt. Hoed van de ringmeester geeft aan, we gaan de ereronde rijden. Zilverzee wint met Augustinus Hoekstra. Mensen, laat u horen.
proficiat, juryleden nogmaals hartelijke dank. Onder het motto: grenzen zitten in je hoofd, niet in je lichaam. Ik heb het over de Zweedse Amazone Annika Pallen. 23 jaar geleden kreeg ze met haar paard Aaron een ongeval. En na meerdere operatieve ingrepen hield ze daar een hoge dwarslesie aan over. Waarna ze alleen haar armen, nek en haar hoofd kan bewegen. Zo snel als haar lichaam dit toestond, is ze destijds weer met hulp op haar paard gaan zitten. Dames en heren, het optreden van Annika Pallen uit Zweden. Elke dag zie ik jou staan en elke dag help jij mij op weg. Voor mij ben jij alles wat beweegt in het hier en nu. Voor mij ben jij de kracht die vloeit door mijn lichaam. Samen gaan wij op weg naar een andere plaats waar wij onze toekomst begaan. Staan zij hier nu met z'n twee? Wie had dat gedacht toen ja de dag voor mij bleef? Together we dance without motion. Dance, dance, dance for a lifelong or just a short moment. Then people will say, never knew you were born to dance so well. Dans, dans, dans met het oog naar de zon. Dans, dans, dans voor het leven, al kan het maar even. Straks zegt iedereen, ik wist niet dat jij ook zo dansen kon.
de dames en heren, prachtige livebeelden van een geweldige hengst binnen ons KNPS. Sake 449, sporthengst van Duitse Marieke. Hier geweldig gereden door Masha Dekman. Compliment aan de eigenaar familie Tonen uit Mare Kessel. Dames en heren, komt hij nog één keer voorbij. Sake. Dan gaan we kijken naar een enkelspan. En wat willen we dan zien? Het is voor de concourswagen. Dat is één van de disciplines van het Friese tuigpaard. En we willen dan heel graag zien dat zo'n paard op die achterhand weggaat, onder de voorbenen zet. En dat hij als ware dan dat front omhoog duwt, zodat daar die actie komt. Met die hele mooie afbuiging gaan we op de andere hand. En dan moet u maar zien door die afbuiging dat dat in een vloeiende beweging komt. En als ze hem dan weer goed op de benen zet uit die wond, dat hij dan van achteren probeert dan op te stuwen. Ja. Mooi. En dan ziet u uw lieveling van vanavond alweer terug. Dat is Pieter Akkema met tweespan voor de concourswagen. We hebben het over Ulbe van de Noesterhoeve. Een beert van 7 jaar, Jonker van Lutkepijen. Ook een heen van 10 jaar van Jasper. En het zijn 2 hengsten. U ziet hem hier ook weer voor de concourswagen. Nou, en wat is het nu? Ja, u mag best even applaudisseren. En wat is nu de moeilijkheid bij het tweespanrijden? Ten eerste dat je natuurlijk, we hebben het voordeel bij de Friezen. Ze zijn altijd zwart, dus ze passen bij elkaar. Het tweede wat je hebt, ze moeten qua hoogte mooi zijn, maar ze moeten ook die beweging voor mooi zijn. En als je door die wending gaat, dan willen we als het ware een enkelspan zien. En dat is bij deze mooie combinatie. En kijk eens, Pieter zet hem maar mooi door die wending. Beetje terugnemen, mooie show maken. Zodat we dan ook dat voorbeen en die sterke achtbenen van die 2 hengsten. Een jonge beert, een jonge Jasper, met Pieter Akkema. Ja, en laat u maar eens horen, want ze hebben er zin aan. Kijk maar naar het orenspel. En dan gaan we naar Sietske de Jong, als ze klaar is, met Pieter Paul. En dan ziet u die hele mooie aanspanning. Kampioen geweest al in de dames. Met dan Wiert, maar het is een fantastische rijder. En ik heb al gezegd, dit is voor de sjees. Dat is dus iets zwaarder. Krompanelen sjees, hoe komen we aan die namen? Maar als u boven ziet, dat is die afbuiging van die panelen. De wielrijder rijdt met Peter Paul. En die is 8 jaar, het is een nakomeling van Vetsen en een Ruin. Ja, en hij komt binnen. Hitse en Hielke. Peter van Veden, 2 hengsten. Een hengste van 11 jaar en nog 1 van 1 jaar. 2 halfbroers in die hele mooie combinatie. En dit is natuurlijk niet alleen de sport, maar dit is ook een heel stuk folklore. De schone dame daarnaast in het Friese kostuum, zo daterend uit de jaren 1850, 1870. En als u goed let, dan heeft zo'n ornamenten er allemaal voor. En hier dat hele mooie span. Kampioen hippiade. En kijk eens door die wending, dan ziet u hoe dat gaat. En Peter zet ze maar even mooi. Die 2 hengsten hier. En laten we eens horen, want hij kan er tegen en zij ook. En dan gaat hij door die buiging. Een van de moeilijkste disciplines is tandemrijden. Het voorpaard was het jachtpaard, het achterpaard was het trekpaard. Het doet het goed, maar het is gewoon een normale aanspanning. Als er geen ruimte was, zetten ze ervoor en dat is het. Maar in de show is het een hele moeilijke aanspanning. Hij rijdt het voorpaard en dat zijn in dit Jelte van het Pompenblad en Patrick van het Pompenblad. Een jonge Ulke van 10 en een Ulbert van 8 jaar, 2 ruim. Hij rijdt het voorpaard met de stem. En dat voorpaard, dat moet de show maken en de ander trekt de sjees. En we krijgen dan dat die lijst daarvoor, de aanspanning, dat dat niet strak gespannen mag zijn, maar mooi in deze beweging. En heel veel rijders vinden dit een van de moeilijkste disciplines. 3 ervoor. En daar ziet u ook weer mooi dat voorpaard met die show. En die 2 paarden achter, die moeten dan weer in die gelijke tred als met de tweespan blijven rijden. En kijken zo mooi of dat gaat. Stukje vakwerk. En dan roept hij weer het voorpaard op zijn stem. En ze kunnen er tegen. En kijk eens naar die dat hele mooie voorbeen
dat hij daar wegzet. En die twee paarden erachter. Die mooi combineren in de hoofdhouding. Die meegaan met de bij. En dit is echt show, mensen. Met z'n drieën voor elkaar. En hij heeft dezelfde strik voor aangetrokken. Voor een mooie spijzer, Jan Bouwman. Nou, drie, die moeten dan in één hoofdhouding. Dezelfde hoofdhouding als met een tweespan. En dat moet dan in één mooie vloeiende beweging door die wending. En kijk er maar eens mooi. Binnenpaard houdt hij dan iets in en dan kijkt hij die heel mooi. En ik zal u vertellen, als u applaudisseert, dan lopen deze drie op een schitterende manier. Van 3 gaan we naar nummer 4, paarden ervoor. Augustinus Hoekstra, met Friese van Export Zulven, Friese van Export Willem, Edwin en Dirk, een Beer, een Velle, een Monte en nog een Monte. Hier 4 voor de Sjees. Nou, 4 paardenrijden is voor een deel op de stem. Het is een vertrouwd achterspan wat hij heeft. En het voorspan, dat is weer nieuw dat ervoor loopt. En kijk eens even mensen, u hebt hem al eerder gezien. Met een heel stuk vakwerk. Met 4 van die mooie parels van het Friese land. En kijk eens naar dat mooie horenspel. Naar die hele mooie vierenhouding. En natuurlijk naar die hele mooie landouwer die het is. Het is in Eeghoorn en hij gaat ook daar. Hij zei, ik zal het proberen dat ik door die wending kan komen, want er is natuurlijk niet te veel. Maar kijk eens, wat een stuurmanskunst. Catrinus Hoekstra. Ja, het is een beetje mijn oogappel in de dressuur. Het is een geweldige meid. Het is een geweldig paard. Peter Spee, een jonge Heinze. En u ziet hier Hermanne Holverda met een 8-jarige hengst. En afgelopen week in Zander in Franeker plaatste ze zich nog voor het Z2-kampioenschap. En kijk eens naar die prachtige beweging Peter Spee. Maar let u van alles op de Amazone erbovenop. Met die hele mooie rechte zit. Want dat is het belangrijkste in de dressuur. Helemaal recht. Ja, komt u maar op. Zij kan er tegen, Peter Spee kan er tegen. En we gaan nog een hele mooie beweging door die wending. En dan gaat ze nog 1 keer. En dan in die zit mee. En let u nogmaals, dat is echt fantastisch hoe zij op het paard zit. En zo hoort het, dames en heren. Met die mooie rechte rug. Met die prachtige mooie beweging. Met het paard wat ze rijdt. Ja, het is, om het op zijn Grunnings te zeggen, een pronkjuweel. Suzanne Bouma, ze was besmet met het paardenvirus en ze is het nog. En kijk eens, ze rijdt à la fles. En dat is een soort wat we in Frankrijk zijn. En je kunt het noemen dat dat onder het zadel is met bijna hetzelfde als tandemrijden. Het is een moeilijke discipline. Het voorpaard ook weer moet showen. En dat doet ze dus. En deze vakvrouwen, die heeft dat even heel kort onder de knie. En ze doet dat met Egbertinus Martin Hendricks en die prachtige Egbertinus Tjardo, de kampioen bij de damesrubriek. Een jonge Olaf en een Tiebe. 17 jaar en 7 jaar. En kijk eens hoe mooi. En ik wou u allemaal bedanken met die beroemde woorden van Toon Hermans. U was een fijn en dankbaar publiek. En daar Jan Bouma met de trojka in de spijlen. Tjardové, Suzanne Bouwman, de kampioen van 2012 in de damesklasse, categorieën 1 en 2. Wat een beweging, Tjardové! En Suzanne mag even opstellen. De sterhengst Tjardové is paard van het jaar 2012.
Fokker, eigenaar, trainer, van harte gefeliciteerd. Bloemen van Kees Rosemond voor paard van het jaar 2012, Jacques Dauvet. En daar komen heel wat collega's bij, dames en heren. De kampioenen van 2012. We hebben de men-kampioenen. We hebben hier Astrid van Oort, kampioen op de Piade. Hier komt binnen. Prachtige chase, dames en heren. De men-kampioenen komen erbij. Laat ze maar binnenkomen, allemaal. Ja, en de rij is groot. Alle menners waren er straks niet binnen. Die komen er nu gewoon bij. De ereronde voor de kampioenen van 2012. Nog één keer muziek en nog één keer door mee. Leeuwarden, laat je horen. Can you be my doctor? Can you fix me up? Can you put me down? So I can make you give it up till you say my name like a jersey. Shouldn't yell again, be my head coach, so you can move it and never take me out till you can taste it and do it again and again till you say my name. And by the way, I'm so glad. Kijk eens mensen, die handen op elkaar. I just wanna make you sweat. Can you give me love like I'm late on my first class? So I can give it to you all like a first draft. Hold you like a paper plane. You know I got paper pain. Got $3 bills. Girl, make it rain. Holiday Inn coming with me on my day flow. Damn, it feels good, but I feel bad for the next time. You know, I apologize, but when I slip, I told those to slip and slide. I just wanna make it. Vond u het mooi? Mag u het nog één keer laten horen voor Jesse? Schitterende hengst, dames en heren. Prachtige demonstratie. De stamboekhengsten steden de show. Dit was Henk van Hal met Jesse 435. Ja, de show must go on. We gaan u meenemen naar de Hongaarse post.
Let op mensen, razend knap. En een open doekje voor het publiek. Razend knap blijven staan op die twee achterpaarden. De hele Hongaarse post onder controle hebben. Die drie schitterende voorpaarden. En de doekjes voor het publiek. Ja, de Chico's in Hongarije, dames en heren, die hebben dit allemaal uitgeprobeerd. Naar aanleiding van het prachtige schilderij van Ludwig Koch. En dit was toch eens een echte Hongaarse post uit Hongarije. Leeuwarden, laat het je horen. Ja, en dit wou hij proberen, Oh, oh, oh. In de galop, mensen. Ja, ja, razend knap. Razend knap. Fantastisch, jawel. Uitgang vrij. Hij heeft de ruimte nodig. We like to thank the owner, Monica Nickel. En dames en heren, applaus voor Frans Quint Huas, Hongarije. Daar is hij. Wat een fijne galopade, dames en heren. De B-kampioen van 2012. Bram van het Binnenhof. Miranda Gunnux. Dankjewel. Thea Dijkstra, Abe van Bangazaten. Esther Liano met Emile van Groenestein. Dat was de reservekampioen Z2. Maar ze werd hier gehuldigd vanwege het kampioenschap met Tino K. in de L2 dressuur. Hier is Esther Liano. Kampioen M1 Jolande Schreuder, tweespans Liberium van de Hengst Jalt.
Wat een verruiming in die galop. M2 kampioen Tialda H. Vader Jasper met Joyce Haier van der Meulen. Kampioenen Z1, Maritte Reursien en Pluto van der Brinkhoff, vader Wiert. En u mag meedoen, dames en heren. Zijn de kampioenen van 2012. Z2 kampioenen Hardina Holwerda, Petrus P.E. Vader Hensen. Tot slot Z-licht kampioenen Marieke Witte en Lindert van het Wegje, afstamming van Rick. En nu nog een keer, maar dan met z'n allen, die handen. Just wanna make you sweat.
Dames en heren, wat een geweldig slot aan deze showavond. Ten eerste fantastisch publiek, geweldige Friese paarden en wat een slotshow. Dank aan Henk Stouderij, de Schoneweide, Anse en de Echt Bedienahoeve. Dank aan Suzanne Bouwman, Christa Lamoyeur, Ingeborg Klooster, Megan Barman, Frits de Jong, Fijn Kooltrop, Gerrit Kuipers, Sade Visser. Geef nog één keer uw laatste zeer gewaardeerde applaus. En dit is mooi. De mensen gaan nog één keer staan. Dames en heren, dit is Friesland, dit is het Friese paard. Laten we nog één keer horen dat we er zijn, maar dan met z'n allen. Ja, aan alles komt een eind. Een half uurtje later dan gepland, dames en heren. Maar we hebben nog een gezellige afterparty in het Strodorp met muziek van Madeira. Dames en heren, u was een fantastisch publiek. Fijn dat u er was en we zien u morgen weer terug. Tot dan! Dit programma waard mij mogelijk maken door Ljouwert Culturele Haardstad 2018.